Voor de 10e keer werd het Spinesport Rodeo Open georganiseerd, waarvan de finales afgelopen zondag werden gespeeld. Toernooidirecteur Rob Olthoff kijkt trots terug op deze jubileumeditie. Het was een mooi toernooi. Veel wedstrijden, ongeveer 280 wedstrijden uit mijn hoofd. 281 spelers, verdeeld over 17 onderdelen. Alleen de zaterdag een beetje regen en van daaruit werd het mooi weer en hebben een goed toernooi gedraaid. Ook Tim Cornelissen is al 10 jaar nauw betrokken bij de organisatie van dit toernooi. 10 jaar een organisatie, ja. Rob Olthoff heeft het voor het eerst opgezet eigenlijk. En uiteindelijk zijn we met 10 vrienden, 9 vrienden die het samen organiseren. Ja, Monique en Dave zijn dan misschien nieuw erbij, maar de rest zijn gewoon vrienden en misschien kunnen die andere 2 nog wel bij. Nou, als eerste begint het toernooi als het toernooi net weer is afgelopen. Dan gaan we heel snel daarna kort bij elkaar zitten om te evalueren van wat anders moet, wat we beter kunnen doen en nieuwe ideeën eventueel. Vervolgens bepalen we welke onderdelen we denken we weer te laten spelen. En dan vragen we het toernooi aan bij de KNLTB. Dat moet ergens einde van het seizoen ongeveer, van de zomer volgens mij. En dan in de week voor het toernooi, ja, als alle inschrijvingen binnen zijn gehaald via een mooi softwareprogramma wat heel makkelijk werkt. Dan gaan we concreet de stappen zetten van oké, hoe moet het park eruit komen zien, hoe zit het met de sponsors. Dan is ook de loting, dus dan gaan we schema's maken. En dan gaan we de mensen de wedstrijden plannen. Ja, 280 wedstrijden, dat kunt u voorstellen in 9 dagen. Dat valt niet mee met alle verhinderingen. Maar ja, we proberen natuurlijk elke keer weer zo flexibel mogelijk te zijn. En dan gaat het los. En dan hebben we het park er mooi bij liggen. Met de onderhoudscommissie en alle met de barmedewerkers en de horeca. En dan zijn we er weer klaar voor om een nieuwe editie te doen. Uiteindelijk stonden in de finale van de heren dubbel 3 Robert Heesen en Tim Cornelissen tegenover Bram Martijn en Tom Maassen, waarbij het laatste duo het onderspit moest delven. Nee, gezien de stand zat er weinig meer in vandaag. 6-1, 6-0 was is wel erg dik, maar ze speelden gewoon veel beter. Dus helaas. Ja, ik heb zelf persoonlijk al een wedstrijd moeten voetballen. En gisteravond hebben wij ook al een zware pot gespeeld. Wat dat betreft had die wedstrijd beter de finale kunnen zijn. Want dat was wel een leuke wedstrijd om te kijken voor het publiek. Maar ja, die 6-1, 6-0 vandaag, die was natuurlijk niet zo leuk voor het publiek. Maar ja, goed, zij waren gewoon een stuk beter vandaag. Bij het gemengd dubbel 2 wonnen Ron van der Wouw en Marleen Lensen van Lotte Klaassen en Tim Cornelissen. Ja, ik denk wel dat we van tevoren dachten dat we underdog waren. En op zich hebben we ons wel terug in die tweede set geknokt. Alleen helaas mocht het niet zo zijn. Aan 10 jaar Spinesport Rodeo Open heeft iedereen zijn eigen herinneringen. Ik denk de eerste keer dat ik de Heerdeel 3 won met Bram Martijn. Omdat we toen al 2 jaar achter elkaar heel dichtbij waren. En toen daarna wonnen we de Heerdeel 3. Dus dat was wel een opluchting dat je die uiteindelijk afgevinkt hebt, dat je die een keer gewonnen hebt. Ik zag een balletje door de benen van een talent hier, Rick Oudhoven. Dat is denk ik wel een van de mooiste momenten die ik hier heb gezien. Finale wedstrijd voor Riekes en mij tegen Petri en Lou Gillissen. Heel erg leuk. Poolwedstrijd wel verloren, maar de finale in ieder geval gewonnen. Dus dat is me wel bijgebleven. Ja, dat is heel makkelijk. Hè? Dat is vorig jaar die overwinning. Ik tenniste toen nog geen jaar, denk ik. En toen mocht ik hier als winnaar van de baan af.